Het vakantieseizoen staat weer voor de deur. Maar door de coronacrisis waren protte mensen nog net meer naar het buitenland te gaan. Nou, we zijn naar Duitsland daar, maar wegens corona wie dat park dicht. En we weten nog net dat het in juni wel open gaat. Ik heb thuis een tuintje, ik krijg nog zeker op vakantie. Ik hoef net op vakantie. Tuintje op Zuiden, wat green erin, wat bestrating, het is 100 punten. We gaan zelf net op vakantie. Nee, Amperië net. We hadden tijd wel aan onszelf, maar we ben gewoon, als het mooi waar is, gewoon alle dagen voor te fietsen. Of het hing het hele dag van het water. Maar verder gaan we echt net dat we s'nachts voort zijn, in ieder geval. Ik denk van, als de grenzen overiepen gaan, dan is het toch niks aan, denk ik. Van, de andere landen die ga ik wel van die maatregelen, denk ik. Dus vandaar net. Vind je wel wat plat? Nee, ik net. Dit hier net. Toevallig net. Nee, het zou wel, maar nee, we hebben nou een elektrische fiets gekocht. Dan moeten we maar fietsen. Ik hoop ook vakantie kan gaan. Ja, maar deze coronatijd al helemaal. Hè? Hoop je dat jij... Nee, eigenlijk net. Nee, gewoon 1,5 meter afstand houden en gewoon, die verstaan broeken is ik altijd. Ja, zie ik best, maar ze gaan thuis blauwen. Omdat een protte mensen net meer boeken, haar reisbureaus nog volle annuleringen. In januari en februari had ik heel veel geboekt. En dat is de tier dat mensen reizen boeken. En ja, het binnen al die annulering, want ja, er gaat een reis terug. En er wordt ook nog wel een reis omboekt, maar het gros is eigenlijk annulering inderdaad. Nou, meesten hebben wel een protte vragen. Ik wil wel een protte bellen van ja, hoe komt het? En bepaalde landen gaan overiepen binnen Europa. En is het vertrouwd of net? En meesten zijn toch wel wat huiverig. Dus ze hebben wel vragen, maar het echte boeken, dat bloot er nog wat bij. Je hebt een protte werk van het annuleren van reizen, het omboeken van reizen, maar het echte na je boekingen, mijn verwachting is dat het eigenlijk heel augustus, september, dat het dan weer wat echt op gang komt, dat mensen dan echt weer dwars te boeken. Nou, mochten mensen toch graag naar de Zinnen willen, dat ze zeggen, we willen gewoon naar de Zinnen, we willen net in Nederland blijven, nou, dan adviseer ik wel om een pakketreis te boeken. Bij een, het lijst natuurlijk via een ZRA, een zelfstandig reisadviseur zoals mij. De premier Mark Rutte had de overheid doet dat net, maar de dienst ook al net. Maar Toei en Corinne zijn aangesloten bij de ANVR. En dan wordt dus verzwaren dat mensen weer omgebracht worden naar Nederland. Dus, en stel mensen boeken zelf een hotel of zelf een vlucht, nou dan moeten ze hunzelf redden en dan ben je als laatste aan de beurt. Ik adviseer mensen toch om net naar te grote vakantieparken te gaan, net te grote hotels. Maar ja, daar is toch een massa van mensen die bij een wander komen en dan is de kans op besmetting echt weer groter. Dus ik zou adviseren, boek een huis met een zwembad of gewoon kleinschalige accommodatie.